Ik ben de enige nog die geen last heeft van hoogtevrees. Dus dan komt altijd weer bij mij terecht. Nou. Dit verregent wel wat soeplessen, volgens mij. Ja, maar ik doe het net voor de eerste keer. Dus ik wil dat een keer dan kan het wel aardig aan. Hè? Want ik zit ook bij de hele hegerraam daar. Dus, en dan zit ik een stuk heger op de ladder. Dat is echt de poetskerk hoor. Nou, we zijn hier in de Martinuskerken, Martinuskerken, en deze is gebouwd in 1870. En we hebben hier dus een soort vrijwilligers met ploegen, die het schimmaatje onder oren, maar ook reparaties toch en al dat soort dingen meer. En waar is de morgen, dan is het altijd het schimmaatje van de kerken. خلاص الشغلك عملته كله؟ كله خلص. Ja, وشلت الورق اللي طيرها من الهواء. Waar hebben jullie het over? We hebben over wat heb je vandaag schoongemaakt eigenlijk. Heb je alles wat de klus gekregen, heb je afgemaakt? En hij zegt ja. De werk in een kerk heel goed. Vrijwilliger hier werk. We komen uit Irak allebei. En hij woont in Heeg, ik woon in Sneek. Jullie komen uit Irak, maar zijn wel katholiek. We komen uit Irak, we zijn wel katholieke mensen. Hoeveel procent van de bevolking is katholiek in Irak? Als het goed is, 7%. Maar ja, door oorlogen, alle mensen die kant gekomen. En, ja, maar het blijft nog steeds wel. We hebben bioscoop, we hebben alles. We hebben heel veel kerken. We hebben nog steeds daar alles. Deze wand was helemaal wit uitgeslagen en die hebben dus helemaal weer in originele kleuren teruggebracht. Ja, dan moesten die schabloons er ook nog opnieuw op natuurlijk. Ik heb met dit schabloon deze zwarte bloemetjes erop aangebracht, die er oorspronkelijk ook op zaten. Dat zijn de oorspronkelijke bloemetjes. Met een nieuw schabloon heb ik nu deze bloemetjes erop aangebracht. Ja, de bodem. Ja. Ben je wat kwijt? Nee. Dit gaat over de elektronica voor de geluidsinstallatie. We willen draden heen gaan en wij zullen weer uitkomen. Oh, ik dacht Maria hier openbaar. Maar... Nee, nog niet. Nee. We hebben geen bedevaartplek voor maken. Nee.